Het besluit van de gemeente van Noord-Est-Friesland is na een aantal insprekers gauw naam al kunnen je wel spreken van een beladen jong. Nou, voor de opvang van mensen die het islam om bescherming vregen. Iedereen. Maar januari spreken 5 gemeente-inwoners in over het onderwerp, zowel voor- en tegenstanders van de netenopvang. Een van die insprekers is Sjoukje de Vries van Voorpost. De PvdA-fractie wil hier net naar luisteren. Wij realiseren ons heel goed dat we in een democratie leven dat iedereen recht had op zijn mening. Echter, wie haar kennisnaam van de standpunten van de vereniging Voorpost. Soms ben ik grenzen bereikt. Daarop rint de fractie kwaad uit de geerkomsten. Gaat dat jou dan zo aan het hart dat je denkt van dit wil ik net jaren? Nou, het is het idealisme wat aanhangt wordt, dat stiet zo veel van ons kernwaarden nou, dat wij inderdaad verkozen hebben om dit verhaal net serieus in onze afweging mee te nemen. De hele rie gaat uiteindelijk akkoord met de netenopvang uit zijn BVNL. Fractievoorzitter Johan Talsma wil daarmee een statement meidje. Ik wil zeggen, die mensen hebben geen humane opvangplek. Ja? Daar in Gerkensklooster en wat ze hier aan Nicole meisje willen, daar wil je ook niemand had te lezen. En wij als BVNL vinden dat mensonwaardig. En wij zeggen, zie je dan voor de echte vluchtelingen een betere plek voor een langere termijn. Dat mensen beter instromen kunnen dan dat ze van hokje naar hokje wezen worden. Het is een drokke weekend voor de gemeente, omdat alles rap beklonken worden moet. Ja, dat giet even een halje terwalje en dan komt er natuurlijk ook heel wat los bij de mensen. Vragen, onduidelijkheden, zorgen, die hebben voortnemen kennen bij de bevolking, heb ik wel begrepen. Maar tegelijk hoor je natuurlijk die bredere discussie, hoe het landelijk gaat in de wereld en ik hier. Van 1 maart tot 31 juli wordt het Oude Lauwers College in Kolm beschikbaar gesteld. Er wordt alleen nog opvang bij een ongezin.